Igone de Jong vergaf Thijs Reumer meer dan eens. Maar toen zijn vertrouwen niet werd hersteld, bezorgde hij Igone nog een nare verrassing. Igone wordt makkelijk ingehaald door Thijs Reumer, de reden is simpel, acteren is het vak van een acteur als Thijs. Dit zorgde ervoor dat Thijs lange tijd een affaire had zonder dat zijn vrouw erachter kwam. De vraag is echter waarom Igone de Jong vorige maand nog de hand van Thijs Reumer vasthield. Is ze niet verontrust of gekwetst door de schandalen die haar man met zich meebrengt? Yvonne Koldeweijer beantwoordt deze vraag, pas na de zitting in deze zaak werd duidelijk dat hij haar had gespeeld. Yvonne begreep dat Igone hem niet onmiddellijk verliet. Op het moment dat je iets schokkends hoort, iets wat je nooit had verwacht, begint er een proces. Het lijkt erop dat Thijs de zaak privé heeft gebagatelliseerd, maar zijn ranzigheid is in de rechtbank aan het licht gekomen. Ze had dingen gehoord, gezien en gevoeld die ze nooit had zien aankomen. Thijs heeft dat uiteraard gemanipuleerd. Wat verschrikkelijk voor Igone, dacht Yvonne. Dat meisje moest daarna herstellen, ze kon natuurlijk niet eens meer functioneren. Ik denk dat hij daarna ook op zakenreis was. Dus die ene, zie je, die ging in de overlevingsmodus. En wat gebeurt er daarna, in de loop van de tijd? Toen begon het te bezinken en kwamen er allerlei emoties naar boven. Emoties zoals woede en pijn. Dan kom je op een punt waarop je het allemaal beseft. Dan heb je een gesprek waarin hij ook dingen over de affaire opbiecht. Nou, dan laat ik dat vallen, dan weet je het nu allemaal. Trouwens, dat is echt onzin. Natuurlijk was dat slechts een manipulatieve truc. Welke manipulatietactiek? Als ik 2 van de 10 dingen noem, denk je dat ik heel eerlijk ben, omdat ik 2 dingen beken. En de andere 8, die ken je niet. Hoe dan ook, het feit dat hij dit zo gemakkelijk bekende, was schokkend. Ze is gewoon zo boos dat het helemaal niet lijkt op het lijkt. Ze wil de echtscheidingsprocedure deze maand afronden. Yvonne concludeerde, ze werd als het ware gespeeld. Ze dacht ook, wat is dit voor iemand? Het is helemaal niet wat ik dacht dat het zou zijn. Weet je, dat gaat een tijdje duren. Sao đi nữa việc anh ấy thú nhận điều này một cách dễ dàng, thật sốc, cô ấy chỉ tức giận vì không có gì giống như vẻ ngoài của nó, cô ấy muốn tất tụt ly hôn trong tháng này.